Get your lady. Kom. Daar. Knapplaantjes. Daar. Ai, ai. Dun. Dun. Dun, je prachtig. Dat zijn. Dun, daar is hij. Dun. Get your lady. Die lady. Die boutjes. Hey, hey. Kijk hoe dat. Oké. Nou, die lijntje, die boutjes. Skip je juppie. Assai. Kijk, dit is goed, hè. En die bootjes. Ken die bootjes. Ken die bootjes. Slime, inderdaad. Dun. Kijk Clinton sy dan. Weet vir Clinton nie dan. Stamping voetjes, stamping voetjes, stamping voetjes, stamping voetjes. Je gaat opvallen. Nou sy moek gedaan. Dan. Dan. Ai ai. Go Reiki, go Reiki, go! Go Hey, Reiki, go. go Reiki, go Reiki, go Reiki, go Reiki. Los uit je maag. Sy juk maag. Ja. Jy dan vir. Dan die Go klap. Reiki, go Reiki, go Reiki, go Reiki. Say wait for met jou dans. Jy weet die res van onsself in die swembad. Abba. Dans. Dan. Abba. Ja. Ja. Voetjie. Smaai jou boutjies. Dan. Nee, jy kan. Dan. Ai ai. Oeh. Draai die bootjies. Draai die bootjies. Go Reiki, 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 go Reiki. Go Reiki, go Reiki, go Reiki, go Reiki, go Reiki, go Reiki, go Reiki. Go Reiki. Yay! Go Reiki, go Reiki, go Reiki, go Reiki, go Reiki. Kom, dan die kom. Dan. Dat zijn die kinderen van die tijd nu van de zijn was in de veilige dans. En weet je dat ze meer gaan opgelopen dan hij die zelf is. Geloof en schrijven Dan. competitie dat we laten niet kunnen gaan. Zeg nee, hij zal niet gaan niet, want het is echt niet alles is alleen op op mijn laatste met een video. Ik zeg dat het is een half uur te gebeuren. Ik zeg nee. Eigenlijk is het
afgepas gedans het laat hulle dit uit Voor de dans. Ai. Ja, dat sê die eerste van die dans nou se daar. En hy was so lief vir dans. Swaai jou lyfie.